Op de bewaarschool en de ganse basisschool wordt door al mijn vrienden en juffen alleen maar Hollands gekald. Hierdoor mulde ik ook immer dikster Hollands tegen mijn ouders en stopte ik op een gegeven moment met überhaupt nog plat te kallen. De reden dat ik dit stuk in het plat kan schrijven is omdat ik en mijn zuster allebei zelf vonden dat het kwatsch was dat onze ganse familie in andere spraak moest kallen met ons dan met die. Dit is een stuk uit het werkstuk van de 17-jarige Finn Heuts uit Brunsum. Hij zit op 6 VWO en hij schreef een artikel over de toekomst van het Limburgs dialect. Want hij maakt zich daar lichtelijk zorgen over. Want ik merkte dat het plat langzaam verdwijnt uit Limburg. Dat heb ik ook zelf uit ervaring een stukje op ingespeeld, omdat ik dat zelf ben kwijtgeraakt. Het plat spreken ben ik op de Putterspeelzaal verloren en op de basisschool heb ik dat dan weer zelf opgepakt. Volgens het werkstuk, dat door zijn docenten met een 10 werd beoordeeld, komt het Limburgs steeds meer in gevaar. Dat heeft volgens Finn te maken met de taal die de kinderen op de basisschool aangeleerd krijgen. Als ik iemand te horen kreeg van oké, nu is de uitleg en dan gaan ze over naar het Nederlands, dan koppelen ze in die kop Limburgs aan heem, aan familie, aan lagere stand en koppelen ze het Hollands aan universiteiten, hoogopgeleide, whatever, alles wat goed, wat instructies, wat officieel is. En dat betekent nog niet dat je gaat tegen het Limburgs krijgt, maar dat betekent wel dat je het niet meer zelfs gebruiken in een professionele setting. Maar als ik hier aan denk, schrik ik van wie ik mijn moedertaal, wat een groot deel van mijn culturele identiteit is, wou verleerd zou zijn. Met zijn werkstuk dat volledig in het Brunsums dialect geschreven is, heeft hij niet alleen goede zaken gedaan wat betreft zijn cijferlijst. Hij hoopt hiermee ook aandacht te vragen voor het behoud van het Limburgs dialect. We zorgen nu in ieder geval dat jullie de basis gewoon fatsoenlijk geleerd krijgen op school en zorg dat ik de laatste ben geweest die geen plat meer heeft gehad op school. Ik wil mijn ouders en familie bedanken dat ze immer plat zijn blijven kallen tegen mij. En ook wil ik spraakkundige Esther van Loo bedanken voor een uitgebreid gesprek waar al mijn kennis over het Limburgs bevestigd en uitgebreid wordt. Als laatste wil ik Wiel Roeselers van de Heemkundevereniging bedanken voor de hulp met de spelling en de woordenschat van dit werkstuk. Dat wordt de intro. Of moet ik nog meer?